woensdag, de 9e dag van de reis van Willem-Alexander en Máxima door het Caribisch deel van het Koninkrijk. Vandaag staat het 6e en laatste eiland op het programma en dat is Aruba. En ook hier worden onze royals niet minder dan hartelijk ontvangen. Aankomst van de koning en koningin. Een weerzien met gouverneur Ray van Jool en minister-president Eeman. Veel mensen en pers langs de route. Zo ook een Argentijns camerateam, waarvan de verslaggever Máxima een paar vragen wil stellen. Maar daar steekt Willem-Alexander een stokje voor. Nogmaals het incident. Minister-president Mike Eeman is een goede bekende van het koningspaar. Zo meneer Eeman, fantastische dag voor u. Bijzonder moment om weer de banden met het koninkrijk aan te halen. Onze nieuwe koninklijk echtpaar tegenwoordig zoveel ook nieuwe hoop voor de toekomst. En Aruba die wil graag investeren in strategische samenwerking met Nederland. En dit is zo'n bijzondere kans om dat te versterken en te verdiepen. En u ziet het enthousiasme van de bevolking, die steunt ook de gedachte van een constructieve samenwerking met het koninkrijk. En het koninklijk huis heeft altijd ook gefungeerd als de bindende kracht binnen het koninkrijk. Dus dit zijn bijzondere momenten voor de cohesie binnen het koninkrijk. En dan is het tijd om de koningin bloemen aan te bieden. De kinderen hebben waarschijnlijk de instructie gehad om te buigen, maar dat gaat niet vanzelf. In de middag bezoeken we de plaats San Nicolas. Hier wachten een aantal demonstranten op het koningspaar die vinden dat er op Aruba geen vrije pers zou zijn en de politici corrupt. Justitie en maffia hier op Aruba gaat gepaard. Het Openbare Ministerie Justitie en de regering gaat gepaard met maffia, omkoperij en rotzooi, troep. Als even later de koning en koningin arriveren, is het even spannend wat er gaat gebeuren. Maar net zoals we al eerder op Bonaire zagen, gaat ook hier de koning in gesprek met de demonstranten en neemt hij een petitie aan. Vanmiddag staan de jongeren centraal die de koning en koningin hun visie geven over de toekomst van Aruba. Zoals met een foto-expositie. De ballerina op deze foto staat voor alle talenten van Aruba. En die is in haar positie, dat betekent dat ze het onmogelijke mogelijk heeft kunnen maken. Ze is dus in het wit aangekleed en dat staat voor de hoop die wij hebben in de talenten van Aruba. Haar benen, de wijdheid van de benen, dat betekent wereldwijdheid. Kijk naar de hemel, dat we niet alleen kunnen, maar we een steuntje nodig van de wacht. Prachtig. Nou, heel goed bedankt. Heel mooi bedankt, mooi uitgevoerd. En ben je ook echt van die fotografen? Ik hou van foto's maken, ja, maar ik hou ook van dansen en daarom heb ik ook de ballerina gekozen. Heel creatief. Dankjewel. Heel veel succes. Dankjewel. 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 Onder toezicht oog van Willem-Alexander en Máxima gaan de jongeren met elkaar in debat over werkgelegenheid, toerisme en het behoud van natuur en milieu op het eiland. En dan, 's avonds, misschien wel een van de mooiste momenten tijdens deze lange reis door het Caribisch gebied. Een fantastisch feest op het strand van Aruba, waar een keur van artiesten optreedt.
Zoals Alan Clark met zijn Arubaanse vader Dan Clark. Weet je wat bijzonder was? Het applaus van de koning met zijn handen in de lucht, dat doet hij niet iedere dag nog. Oh echt? Ja, ik heb niet zulke goede ogen, dus ik heb het niet gezien. Maar ik neem het graag van u aan. Ik weet zeker dat hij gewoon jouw cd thuis draait. Snap je? Leuk, ja, dat zou ik erg leuk vinden. En dan verschijnen Willem-Alexander en Maxima zelf op het podium. Is Aruba, een zelfverzekerd land binnen het Koninkrijk. Aruba is de natural bridge, de natuurlijke brug tussen het Europese deel van het Koninkrijk Europa en de Amerika's. Maar Aruba is ook de oudste broer met 2 kleine broertjes. En ex-oudste broer weet ik het, je moet je kleine broertjes altijd steunen. En daarom doe ik ook hoop dat we met z'n allen, op basis van gelijkwaardigheid, schouder aan schouder, doorgaan aan het bouwen en het onderhouden van de goede relaties binnen het Koninkrijk. Wat Aruba gedaan heeft vandaag is werkelijk fantastisch. Daarvoor dank u wel allemaal voor deze fantastisch mooie avond. Vandaag hebben zo'n 5000 kinderen een sportdag. Koning en koningin nemen ruim de tijd om de verschillende onderdelen bij te wonen en met de kinderen te praten. Wat hebben jullie gedaan? Wat hebben jullie gedaan? We zagen het ook op de 5 andere eilanden. Willem-Alexander en Maxima besteden deze tour veel tijd aan de jeugd. Het is dan ook een persoonlijke wens van het paar om een seminar bij te wonen waar gesproken wordt over kansen voor de jongeren in het Caribisch gebied. Samen met vertegenwoordigers van tal van organisaties, waaronder het Oranje Fonds, worden ideeën uitgewisseld om jongeren in de toekomst te helpen. Ondertussen blik ik met minister Plasterk van Koninkrijksrelaties terug op de reis die nu bijna ten einde is. Meneer Plasterk, ja, de reis zit er bijna op. Hoe heeft u zelf de afgelopen 10 dagen ervaren? Ja, als een berg vol storm. Het koninklijk paar hebben toomloze energie. 6 eilanden bezocht in een kleine 2 weken. En ongelooflijk veel mensen bezocht, projecten bezocht. Bestuurders, burgers, organisaties. Vol programma, maar heel interessant en belangrijk. De koning is natuurlijk de koning niet alleen van het land Nederland, maar van het Koninkrijk der Nederlanden. En je merkt bij het bezoek dat hij en de koningin zich dat ook heel goed realiseren. Dus ze zijn hier niet als Hollanders op bezoek om eens even te kijken hoe het bij andere landen gaat. Maar ze zijn hier als koning en koningin van delen van het Koninkrijk. Worden ook als zodanig ontvangen. Mensen staan, dat heeft u ook gezien, ook met vlaggetjes en met oranje t-shirts. En beschouwen dus terecht het koninklijk paar ook als hun koninklijk paar.
En je ziet dat dat dan ook wederzijds is. U kent het paar goed. Maar het is toch uniek, lijkt mij, om 10 dagen heel intensief met hem op te trekken. Heeft u nog nieuwe kanten ontdekt van de koning en de koningin? Wat natuurlijk nieuw is sinds, ik ben ooit eerder met ze op de Zuidpool geweest. Ja. Dus het was in ieder geval een stuk minder warm dan hier. Maar toen waren ze natuurlijk ook nog niet de koning en de koningin. En dat is dus wel een nieuw aspect. En ik heb wel het gevoel van, als je nou hier bent als koning en koningin, dan realiseer je ten volle wat het betekent om van een heel koninkrijk de monarch te zijn. En dat is wel nieuw. En dan op deze donderdagavond het laatste onderdeel van het bezoek van de koning en koningin aan Aruba. Een receptie aangeboden door de gouverneur voor een aantal van de inwoners van Aruba en hun staatshoofd. Wat een mooie plek hier. Goedenavond. Goedenavond. Wat heel opmerkelijk is in de geschiedenis van onze eilanden, dat het Koningshuis altijd toch een beetje de verbindende factor is geweest. Er zijn momenten geweest in de geschiedenis van bijna alle eilanden dat op een of ander moment er toch spanning was, politieke spanning, maar je kon dat toch weer nooit voelen tussen de bevolking en het Koninklijk Huis. En dat is toch een bijzondere taak van het Koninklijk Huis, ook wanneer het Koninkrijk bestaat uit meer delen. Vanavond worden er weer heel wat handen geschud. Met de receptie van vanavond komt er een eind aan een 10-daags bezoek van de koning en koningin aan het Caribisch deel van het Koninkrijk. Einde ook van Blauw Bloed voor vanavond. Ik hoop dat u genoten heeft van alle beelden. Volgende week melden we ons weer dan vanuit Scheveningen.